Pam, parapapam, papam, pam, parapam, pam, parapam, pam. Ja, meisje. Hartstikke leuk dat je me weer sjoggen. Leuk dat je me sjoggen naar de... Ik moet even in de chat maar even omhouden. Goed, is het nou live. Wat goed is, ben we nou live, hè? Ben we nou live? Ik hoop dat we live zijn voor de inspreekmarathon wederom. Je hebt me waarschijnlijk natuurlijk wel even mist natuurlijk door dagen. Want ja, ik zoek wel live, maar ik wie gewoon ziek. Ja, net best, maar ik hier het flink te pakken, jongen. Flinke buikgriep. Ik zal je verder de details besparen, maar ik wie de dagen weer gewoon echt, ja, ben ik flink onder zeilwest. Want ik hier gewoon echt, ja, geen kracht. Ik moet eerlijk zeggen, ik ben nog steeds, ik klinkt misschien wel redelijk op tijd, maar ik ben nog steeds net helemaal geweldig. Hey Bart, jongen. Hoi. Hoi Bart. Maar goed, wat wel goed gaat is de insprekken.frl gebeuren. Daar ben we een paar uren insprutsen. We zitten inmiddels op 166 uren. Dat betekent dat we nog 134 uren te gaan hebben om in te spreken. Nou, ik wil me graag opstellen als de inspraakcoach die deze inspreekmarathon tot een goed einde brengen zal. Ik roep je dan ook alweer op om in te spreken. Hij hem nog vragen, dan ben ik natuurlijk, ik wil fungeren als de vraagbaak. En natuurlijk, wat we net vergeten maken, er weer mooie prijzen. Hè? Dus hast u insprutsen, let dan die gegevens achter bij de Frieske Vlogger. En dan maak je kans op grote prijzen. Ik zal ze even snel letten, terwijl ik dit hele rare ding in beeld zet voor je. Sorry. Dit snap ik net. Sorry. Dit snap ik wel. Sorry hè. Huppakee, zo bedoel ik, ja. Ja. Ben ik zelf nog wel in beeld? Ik denk het eigenlijk net meer, maar ik weet niet precies wat er gebeurd is nou. Wat is er gebeurd, jongens? Ik denk dat dit zo weer in beeld gemaakt. Zo. Ja. Doe maar. Kut. Nee, dit zit op in. Dus. Oh jongens, ik ben helemaal even kwijt hoe dit ook weer werkt. Die moet voort. En dan wat is erin, denk ik? Ja. Ik denk al. Ik weet even kwijt, meisje. Ik ben even ziekje, want het... Hoe snap ik het niet meer? Nou weet ik het niet meer. Ergens mis ik nou wat volgens mij. Nou goed. De frieskevlogger.nl/prijzen. Ga daarheen. Let daar die gegevens achter. En dan krijg je een hele mooie prijs. En kerst dan winnen. Hè? Spreek in op inspreken.nl. Ik hoop trouwens dat je ook weer een mooie kriesthoorn had. Ben ik heel benieuwd naar. Hij heeft een mooie kriesthoorn. Ik ga eigenlijk, ik zal het maar eerlijk zeggen, een shit kriesthoorn. Letterlijk en figuurlijk. Want ja, ik zie ik het is echt. Ik zal je hem zeggen, zie ik wijzen, maar Christ is net vol om. De Christdagen ben net vol om. Ik heb wel eten geweest bij familie. Dus we wel lekker eten. Maar Bart, jongen, de zus even mij. Tuurlijk, zo even mij, jongens. Dat is hartstikke gezellig. Hè? We gingen gewoon lekker inspreken dadelijk. Hey. We gingen weer prijzen voor het jaar. We hebben mooie petten van de Frieske Vlogger. We gaan nog meer prijzen, hè? Ik weer, dat vind ik zo mooi om te zeggen. Ik weer een t-shirt voor het jaar. Hey, misschien. Zo'n mooi t-shirt. Ik ben echt top shirts, hè? Ik mag eerlijk zeggen. We hadden net op besparen. En ik mag eerlijk zeggen, ik zei laatst in ren niet zo'n shirt. Nou echt, wat is dat mooi. Poeh, wat zei dat een mooi hij. Ja. Ja, heel mooi. Dus dat ben geweldig shirts. Kerst winnen. Let even die gegevens achter op de frieskevlogger.nl/prijzen. En misschien winst het wel. Ik had een hele mooie lachjes om voor te gaan. Ik van de inspreekmarathon. Omdat we natuurlijk met z'n allen op dit moment voor het Fries aan het inspreken binnen. Door het van die memmentaal. Inspreekmarathon. Want hoe sneller we die 200 uren hebben. Hoe sneller we toekenapparaten. Zoals smartphones of iets dergelijks. Dat we die ja, echt in het Fries broeken kennen. Want ja, spreek maar eens een Google Home of Siri in het Fries gewoon. Ze snappen er niks van. En de bissen praten ik in Fries waarom. Dat is misschien nog wat ergste. Je bent in je eigen hoes en dan mag die verbrekken. Nou, dat vind ik verschrikkelijk.
kan er nog een keer een video maken, ga je misschien ook wel eens zien. Maar waar die, dat het, ja, toen weer de Google Home krijgt uit. Nou, toen baalde ik eigenlijk al onze stekker dat net in het Fries weer, want ik denk, ja, ik heb al de hele tijd die Nederlandse dingen sezens in mijn apparaat, dus terwijl ik gewoon heel de Fries niet erin praat. Ja. Dus ja. Wat we in ieder geval in het dwang gaan is, we gaan lekker even inspreken. Dan neem ik hem even mee, dan kan ik even zien hoe het mat. Dit kent trouwens ook via een telefoon. Ik ga een heel mooi microfoon hangeren. Dat praat ik nou ook via. En Jeremy nou ook via deze microfoon. Prachtig spul. Zie je zo mooi. Die broek ik voor het inspreken. Dat klinkt natuurlijk als een klokje. Maar dat ken ik gewoon via een telefoon. Dan klinkt het waarschijnlijk echt oké. En het is lekker broekbaar voor de database. Want die ben we maar kunnen opbouwen. Dus spreekt in voor de database. Komen al je woordjes in, al je zinnetjes die al je mensen insprutsen ha. En op basis daarvan wordt dus, wordt dus het spul broekt om toegapparaten van het Fries te voorzien. Heel veel eus, maar goed. Dus ik zal even zien wat voor mooie zin dat er zal binnen om in te spreken. Dus je vooral de inspreken op het RL en spreek wat van die zinnen in. Daarmee is echt iedereen in Friesland heel goed geholpen. Eeuwig dankbaarheid zal die ten deel vallen. En misschien komt het wel in de insprekhemel. Maar dat zult wezen. Nou, dan gaat het, jongens. Als ik jild hier, zoek ik een vrachtreismeidje. Wel weer. Deze namen wie ontleend aan een populaire televisieserie. Ja, ik zou me bij lever ik 11 nemen, maar goed. Siede naar Boppenta. Altijd als ik die dichtbondel zocht, denk ik aan jou. Hoest het net zo stemmig in te spreken, had ik het toch, maar ja, dankjewel, Bo. Bo, bedankt voor het succeswensje. Ik zal weer even inspreken, ik stel me hier hoe het klinkt. We hebben die aspecten nogal zwier wagen. Klinkt goed, ook is dus gewoon nijhartje. Als ik jild hier, zoek ik een vrachtreismeidje. Een beetje te snel. Deze namen wie ontleend aan een populaire televisieserie naar Boppenta. Altijd als ik die dichtbondel zocht, denk ik aan jou. Oh, mooi. Nou, iets zie je. Zo, had ik weer 4 zinnen. Het ken ik heel vlug. Ik zou zeggen, stel die zelf een doel. Zo van, 15 centjes per dag. Dan ben ik er. Het kost die weinig tijd. En het plezier is echt, geweldig. Want er zijn heel veel mensen die zitten hier op de wachtje. En hoe langer als toe wachten ze maar het net inspreken. Hoe langer die mensen zitten wachten op het wolbroeken ervan. Dat is ook een goeie idee. Een hele lange slagzin had ik ook bedacht. Hoe langer als toe wachten ze maar het inspreken bij de WRL. Hoe langer dat die mensen maar wachten om het te broeken. Elke minuut telt. Maar vooral elke zin. Ik ben net benauwd voor de toekomst, als je het wel zwart in. Ik ben soms wel wat naargeestige zinnetjes, maar klaar. Er binnen nog een tal bij die het deelroutes fietsen. Ik ga hem in de kranten staan, jongen. Het is een hoes met een jippentuin en vrij uitzicht op de Grijden. Nou, klinkt net verkeerd. Dat hoes wil ik wel hebben. Ik ben verwoenen. Ja, er is een man, ik weet zo net zijn naam, maar die had zijn centjes al je betocht. Dus ik weet niet op basis waarvan. Ik heb wat mist. Waar is dit precies, verjaardag, zei Bo. Bo, we lezen een database aan met Frieske zin. En die Frieske database van 200 uren, die is dan pas broekbaar bij 200 uren centjes. Die kan broekt worden voor toekenapparaten die het Fries praten of Fries verstaan moeten. Een van de voorbeelden, daar ga ik laatst een videootje over maken, is bijvoorbeeld een zwargrobot. We ontkomen er net aan, er is aan te weinig zwargpersoneel, dus zwargrobots zullen gewoon een deel uitmaken van de zwarg. Nou, die kan dan praten, die kan bijvoorbeeld, ik wie dan bij een man die Korsakov, die kan dan nog herinnerd worden bijvoorbeeld van, hey, om 10 uur mast te zwemmen. Ik noem maar iets. En dan kan die man kleest die in gaan, want ja, die veert het natuurlijk de hele tijd. Dus een robot kan er heel goed bij helpen om dat te doen. Zo zei ik, ja, maar dat kan ik wel in het Nederlands. Ja, maar hoe mooi is nou dat ik in het Fries is? Ik bedoel, er zijn heel veel mensen, hun memmentaal is Fries. En wat ik begreep, maar had ook met die meeste spruts, van dat het eigen taal had vaak meer impact. Dus het is heel wichtig
om echt het Fries te kennen. Stel je voor, die Paken of die Beppe of die Heid, die mensen daar in de verzwaringshoers is hartstikke Fries, verstaat misschien wel haast net iets Nederlands. En dan moet ik nog Nederlands beginnen te praten, het is een zwargrobots. Want ja, het is misschien wel de toekomst, ja, dan, dat word je dan net. Dus je wil gewoon dat het Fries is. Dus als we nou met z'n allen inspreken, dan ben we klaar voor letter. Echt voor uzelf, hè? Ik ben een grutsk op uw taal, wil we graag spreken, dus spreek in. Ik bedoel, ja, als toch zo grutsk best op je taal spreek dan vooral in, want ik bedoel, ik kan nog meer in taal spreken. Hè? Het jouwt geen pas dat ik Google wilst je al die ellende ondergaan moet. Dus je zoon zei ze kennen, nou je zoon net zei ze kennen, we doen het voor een goed doel. Dit is een oud Nederlands ras. Of ros. Maak het ook net uit hoe je het inspreekt. Haast een dialect of net, dat is juist heel belangrijk. Dat er verschillende soorten Fries in zitten. Zodat de spraakcomputer daar goed Fries verstaan kan. En dan maakt het net uit welke... dat daar net uit maakt het welk dialect al spreekt. Dus daar staat niet enkel alleen maar, dat er alleen maar woord Fries verstaat of zo. Ik toch, dat is een uitdaging die ik nog wel eens een keer wil. Hij nam een hap uit een rede appel. Echt zo'n ding, hier zit apel. Dan zeg ik, ja, dus mensen zit ik uit apel, maar dus mensen komt uit de Westerheen. Vretenacht waard ze uit 12 missen kezen ta mis Nederland. Wat je hem trouwens afvreden, waar zit er nou op dit moment? Ik zit nou thuis. Dit is mijn thuis. Ja, het is misschien wat rustig op de achtergrond. Dat komt, ik moest nou vesk importeren in dit programma, maar die had ik net importeerd. Dus die is waarschijnlijk heel erg rustig. Hier. Hoi. Er zijn meer mensen in de ruimte hier. Er is hier nog één in de ruimte. Er ben je meer in de ruimte. Lekker bakje koffie erbij. Heb ik een lekker bakje koffie erbij, mensen? Lekker een bakje koffie. Dan kan lekker inspreken. Lekker die stemband even smarren. En dan gaan we weer op naar de volgende 4 zin. En let dus die gegevens even achter op www.defrieskevlogger.nl/prijzen. En dan wist misschien wel zo'n mooie prijs. Een inspreekmarathonpakket. Een inspreekmarathonpakket. Met onder oren een hele mooie pet. Van de Frieske Vlogger. En ik had nog een heel mooi shirt hier nog. Ja, een shirt. Kreeg dat ook bij dan. Als tenminste. En ja. Nou ja. Oh ja, hier is je. Een heel mooi popsocket. Popsocketje. Ik kist achter op mijn telefoon doen. En dan valt een telefoon op met een hand bij. Zo. Ja, zo. En als we achter die telefoon zo. Ja, zo denk ik zo. Zo haast hem nog zo natuurlijk. Of zo. Left zo. Zo. Ja. Kist ik winnen. Dus ik ga weer lekker inspreken mensen. En dan gaat hij weer. Maas om 4 uur is het je correct zo druk als bij u's sneunten jongens. Ik zie er ben wat nieuwe kijkers inschakeld. Nou beste mensen, hartstikke leuk dat je hem naar de Inspreekmarathon TV of zo, zeg ik maar. Ik ben aan het inspreken voor inspreken.nl. Daar kerst heen gaan, daar kerst in het Fries zintjes inspreken. En als dat dan doet, dan helpt u mij om toekenapparaten dadelijk in het Fries beschikbaar te maken. Dus dan kunnen ze aan die dataset die we nou inspreken, die kunnen ze dan broeken om toekenapparaten echt Fries praten laten, Fries verstaan te kennen. Dus dat we in de toekomst echt Fries apparaten praten kennen. Heel leuk. Dus ik ben al vers aan het inspreken. Je kan ik mij doen inspreken op het RL. En je daarna naar de frieskevlogger.nl/prijzen en let daar dingen gegevens achter. En dan sturen we die misschien als het winst. Uit elke dag dat ik het toch loeken we een winnaar. En dan die krijgt dan het pakket thuissturen. Dus dit vooral even die adresgegevens achter. Dan kan ik het opsturen. Nou. In het 4e cruiserak waar de voorsprong van Heerenveen een mooi stuk uitbouwd. De hemel wie mij zware wolken oerdutsen. Oh. Ik volg een taalkursus en ik wil graag Fries mij opraden. Ik ga kiezen en ik blijf bij mijn besluit. Kan ik inspreken op mijn telefoon, hè? Nogmaals, mensen, kan ik inspreken op mijn telefoon. Geen inspreken op het RL. In het 4e cruiserak waar de voorsprong van Heerenveen een mooi stuk uitbouwd.
Je kan gewoon inspreken. Vervolgens kan ik even zien van, hey, hoeveel hakkel insprutsen. Ik kan het even zien. Haak je op mijn doel nog hellen. Zeg ik even zien bij de doel. Bij de doel. Even zien. Frisk. Wat best. We zitten het bovenaan. Vertek me. Frisk. Boppen Sorbisk? Nee. Ja, ik wil een doel stellen. Ik wil graag weten. Yo. Opname fragment. Nou maar zo'n zin, jongen. Ik ben ontstijgen hier, ja? Ik stel in nummer 314. Ik ben Joran WSSFS. Kijk voorbij kan. En Femke Dijkstra. Even zien, ja. Ja, bovenaan zit JBJ. Die had echt de meeste fragmenten insprutsen. Dus ja, ik kan mij doen dat zei van, nou, het is voor mij een wedstrijd. Ik wil de meeste centjes insprutsen. Dan was JBJ voorbij, die had 4000 centjes al insprutsen. Dus dat is heel wat. Als Nijgers, die had meer dan 4000 centen insprutsen. Ik zit zelfs op nummer 26 met 314 centen. Dus ik moet nog flink troggen in. Mag even zien. Yo, Frisk, yo, ja, yo, Elkanien, yo. Ja, yo. Ja, ik ben nog aan het inspreken, dat klopt, ja. Opname fragmenten, ja, want dan kist ik ergens kistje. Ik ga nou 314 op insprutsen. Dat klopt net. Dat klopt niet hoor. Wat is hier? Nee, je wordt binnen net 294, dat ken ik. Nou ja, boeien. Ik moet even verder inspreken, mensen. Lekker. Wil een prijzen winnen? Hier naar defrieskevlogger.nl/prijzen en dan kan je prijzen winnen. Dus je vooral naar inspreken.rl, daar moet ik maar weer heen gaan. Dus er zijn heel veel dingen. Oh, de fruitgong van Joert. Joert binnen 363 fragmenten in het Friesco opname. Dus, en de doel is Joert 1200. Dus alsjeblieft inspreken.rl en spreek even wat in, zodat we Joert die 1200 weer even helden. Dat we die weer een oortikje kennen. Het zou heel mooi wezen. Ik ga gewoon weer even extra 4 of de bier inspreken. Dan ben we zo weer even een heel stuk verder. Je hebt een heel team baan. Verleeg je de temperatuur met 2 graden. Hij neemde hem zelfs altijd min of meer atheïst. Nou is het een vakantiewenning. Ik kan gewoon inspreken op een telefoon of op andere devices, die is maar haast iPads, weet ik volle wat. Ik kan alles broeken. Ik heb een mooi microfoontje, maar dat maakt het niks. Ik wil vragen waarom ze googlen moest, maar ik kon de woorden net vinden. Dan zal ik even koffie pakken nog. Moest er meer koffie aan. Het is net in beeld, ja. Ik heb maar een heel iets beeldje. Ik heb een heel eng beeld. Zo. Dat is echt, dit is mijn beeld ongeveer. Maar daar is de kriesbeem naar de boeken van. Wat zei de kriesbeem naar de boeken? Ja. Zul je beesten niet? Wat voor beesten dan? Ja, weet ik niet. Een soort van spinachtige beesten. Wolfspin? Weet ik niet. Oh. Nou, er zit een spin in de kriesbeem. Wat? Nou, dat slaat helemaal nergens op. Voor mij zit er nog geen spin in, maar goed. Ik ben daar ook nog tennisje trouwens. Ik ben nog amper hersteld, dus ik moet wel weer sporten, maar goed. Hij hopen met de laatste liters benzine in Luxemburg te komen om te tanken. Oh, dit kon wel een verhaal wezen met je erbij. In de hoofdrol. Hast u wel iets sprutsen? Ja. Ja, dat is wel, ja, maar dat wil je wel helpen, hè? Want al je achter de microfoon. Ja, besluit voor eerst alle contacten met haar boyjongen te verbreken. Op het congres werd speciaal omdenken jongen aan aftersales en internet. Nou, dat is net mijn congres leuk. We winnen op Skilre met vakantie, met maten in een tent. Ja, broek gewoon die hele eigen dialect, hè? Want ik zou nooit sneeuwend de moon zeggen, dus dat is ook al iets. Alle zaterdag te man is de moon te besjen van joggen om 12 uur. En huppakee, ik stuk een harkje. Ja, besluit van eerst alle contacten met haar boyjongen te verbreken. Huppakee, eentje.
Nou, ik ben heel benieuwd. Hij wil insprutsen. Wat vind je hem ervan? Let eens even wat weten. Hij ben hem lekker aan het inspreken geweest. Zeg eens even wat in de comments. In de comments. Het is ook mooi wijs dat ik in het Fries ken. Hè? De reacties. De reacties. Dit is even een reactie achter. Een reactie. Ja. Ze kan nog maar even wat inspreken, denk ik. Ik ben aan het ophellen. Ik ben trouwens op zitten nou, want ik ben aan het om het werk ophellen. Ik zal even een zien nou. Even zien nou. Nou, ik zal even PC niet spreken en dan PC niet spreken en dan ben we klaar voor Joort. Dan hoop ik je morgen wetten zien. Dan maak je er even een dagelijks dingetje van. Want dan kunnen we echt even, ik ben erachter gekomen, dat het gewoon heel belangrijk is dat je alle dagen even inspreken. Want alleen als zo kreeg ik er nog centjes van. Want zo één keer inspreken is hartstikke leuk. Maar eigenlijk is het belangrijkste is dat je gewoon alle dagen even een tijd van nemen. Correct even inspreken. En misschien kunnen we er wel zo'n dagelijks dingetje van maken. Dat we zeggen elke dag een kwartier voor 4 uur. Dan geven we gewoon met z'n allen even inspreken in teamverband. Dan gaan we even thuis zitten en nou ja, dan doen we even een kwartier of zo. Hè? En dan is het verder met ons leven. Ik heb gewoon verder met het leven wat we leiden. Nou, daar gaat hij. Hoe zou je jezelf karakteriseren willen? Ja, een goede vraag dit. Ik ging het beantwoorden. Hier maak een grut ijzeren beeld dat de bocht in een dik accentueren moet. Ja, het ben net altijd de makkelijkste ding. Zet Omroep Friesland aan op de televisie in de slaapkamer. Een vrouw uit het dorp is op 2 jongens inrieden. Nou, dat is net best. Maar het bier smaakt die er net minder om. Wel? Oh, dat is voor de eerste keer denk ik een zin had die het een beetje omsluit op de vorige. Net echt een beetje luguber, maar goed. Nou, klaar. Zat door wat voor jou even. Ik ga hier weer een stikmennig centje insprutsen. Nou, dat kan je eten trouwens, ja. Nou, dat komt goed, denk ik. Elke in, ik zal even zien hoe ver ik het weer kan ben. Kijk, zo dan. Dan kunnen we even zien hoeveel... Nee, dat kan ik nog net zien zeker. Stemmen, hartje. Oh ja, vooruitgang Joert. Nou, met 400 fragmenten opname. Dat vind ik helemaal niet slecht. Dat 1200 het doel is, dan hebben we in ieder geval een redden te pakken. Ik bedoel, hey, super. Hartstikke welkom mij helpen. Nou, super mensen. Ik wens je een heel fijne dag, hele fijne jongen. En dan zoek je morgen weg. En bedankt voor het zien. Ik ben zeer dankbaar. Huppakee, weer mee. Zo, en dan sluiten we het weer. Oh. Doei.